gestorven is tot zijn 64 jaar. En ik denk dat mocht wel geklapt worden. Dit was voor de 64 jaar gestorven, ik moet volgend jaar dan moet ik klappen. De Sparks. Ik denk dat heel veel mensen hier zien die al hele fijne jeugdherinneringen aan hebben. Ik zelf herinner me nog dat we tiener waren en dan gingen we naar de Groenewoudstraat en dan huurden we achter het huis van de familie Hoevers, dan huurden we de muziek en dan gingen we kijken en dan stonden die boven in de loods stonden die te oefenen. En dat vonden wij als jeugd geweldig. Hè? En niet lang daarna, toen gingen we naar het gemeenschapshuis in Den Hegels en daar speelden de Sparks. En voor het eerst van ons leven, we mochten geen bier, maar een sneeuwwitje. Een 7-up met een kerstje bier erop. En er zijn heel veel mensen met bijzondere herinneringen. Martin Gertjes en Els Wiene, die hebben een hele bijzondere herinnering aan de Sparks. Die hebben elkaar ontmoet op een Sparks concert. En toen speelden de Sparks La Comparsa. En daar hebben ze voor eerst een dans op gedaan. En als je nou gaat kijken waar ze wonen, in de Neenstraat, dan hebben ze dat nog zo in gedachten en in ieling gehouden, dat ze boven de vuur daar hebben zo'n La Comparsa. En ik denk dat die vanavond nog wel gaan dansen, want dat is een aantijdweerconcert voor de Sparks. Mensen, ik zal ophouden met praten. Er stonden hier wat filmcamera's opgesteld. Want 64 jaar Sparks, dat betekent ook dat dat toch de moeite waard is om dat vast te leggen in de documentaire. Daarvoor stonden die camera's allemaal. Dat werd opgenomen door de club van Ben Wienhoven en mensen van de filmclub Limburg Noord. Vanavond is de techniek voor Mark en Maarten Scherjon. En die gaan dit hele concert ook op 32 sporen opnemen. Dus dan kregen we straks nog een heel mooi eindresultaat van te zien. Ik hou er niet langer op, dames en heren, de Sparks. Hey.